get the blues, I get me a rocking chair. When I get the blues, I get me a rocking chair. Goh, ik verwacht zo dat we echt zo gaan snijden en snijden en dat zo, ik weet niet hoe het resultaat is. Ja, ik zie het wel zitten, maar kijk, ik heb al iets gemaakt. Dit heb ik al gemaakt. Mag je iets gehoord houden? In 1 minuut, dus ik denk dat ik wel veel dingen ga kunnen maken. Oui. Bonjour. Bonjour. Et qu'est-ce que tu trouves de film? Étrange. Very, very strange. Het zijn hier nog maar 5 minuten, nog niet. Nee, maar ik denk wel, er zijn trouwens heel veel meisjes die hierin zitten. Het zijn maar 3 jongens en veel meisjes. Echt goed ons best doen, dan moet dat toch lukken.